De vergadering van de Nationale Assemblée, die voor gistermiddag was uitgeschreven, is niet doorgegaan vanwege een gebrek aan quorum. Van de 51 leden hadden slechts 22 parlementariërs de presentielijst getekend, onder wie 20 leden van de coalitie en 2 leden van de oppositiepartij BEP. DNA-vicevoorzitter Deo Charman opende de vergadering en vroeg de griffier de namen voor te lezen van de leden die wel aanwezig waren. Ik moet aangeven dat conform artikel 32 van het ordereglement wij niet het gewenste aantal hebben om een formele vergadering te beginnen. Er is dus geen quorum. Helaas kunnen we dan geen openbare vergadering houden. Daarom heeft deze vergadering de status van een bijeenkomst. En mag ik de griffier vragen om de namen van die leden op te noemen die wel ter vergadering aanwezig zijn. Griffier, u heeft het woord. Voorzitter B, vicevoorzitter Charman, lid Gayadin, lid Huur, lid Aseri, lid Debbie, lid van Samson, lid Karto, lid Dijksteel, lid Mohan, lid Jakri, lid Afiankoi, lid Kanapeye, lid Kario Menawi, lid Sluisdom, lid Waki, lid Gauri, lid Ramdin, lid Sampi, lid Ramsukul, lid Kanapeye en lid Asabina. Hierna werd de bijeenkomst beëindigd door Charman. Op agenda stond de behandeling van de wijziging van de casinowet, wet toezicht en controle kansspelen en de loterijwet.